Yo mensen van de Doe Maar Gamen, leuk jongen, we kijken naar deze nieuwe aflevering van Minecraft Survival Island hier op Doe Maar Gamen. Ik heb er heel veel zin in om deze nieuwe video voor jullie te gaan maken, hopelijk hebben jullie er allemaal weer zin in. Om deze nieuwe video te gaan kijken, deze nieuwe aflevering van Minecraft Survival Island, wil ik weer lekker verder gaan met de paardenstal. Maar als allereerst hoop ik dat jullie allemaal even een blauw duimpje op deze video zouden willen achterlaten. Het is voor jullie namelijk een hele kleine moeite, maar het betekent voor mij echt heel erg veel. En ik zou het ook super tof vinden als jullie massaal even op dat blauwe duimpje zouden willen klikken. Voor de rest wil ik dus vandaag lekker verder gaan met het afmaken van de paardenstal. Heel erg veel mensen vonden de paardenstal er namelijk super vet uitzien en waren benieuwd hoe die eruit zou zien wanneer die helemaal klaar was. En daar ben ik persoonlijk ook eigenlijk wel benieuwd naar. Dus daar wil ik deze aflevering even lekker mee verder gaan. De vorige aflevering hebben wij niet voor niets namelijk de hele aflevering hout verzameld. Zoals jullie kunnen zien, ik heb heel wat logs met oakwood, wat ik ga gebruiken voor het maken van oakwood stairs. Want die heb ik namelijk nodig voor het maken van het dak. Voor de rest heb ik hier ook nog wat sprucewood die ik nodig heb voor het maken van... eigenlijk gewoon van de pilaren, om het even op die manier te benadrukken. Waarom kijk jij me aan? Ik wil niet dat jij me aankijkt op mijn eigen eiland. Dus we gaan als allereerst even wat stairs maken, want dat is namelijk best wel noodzakelijk. Die gaan we dus gewoon even in hele grote hoeveelheden maken. Want ik weet namelijk zeker dat we echt super veel stairs nodig gaan hebben. Dat is gewoon echt niet te ontkennen, om het even op die manier te benadrukken. We gaan echt veel stairs nodig hebben. Willen wij het hele dak kunnen afmaken. Heeft er natuurlijk ook mee te maken omdat het dak nogal groot is. Maar dat komt waarschijnlijk helemaal goed. Ik heb momenteel in ieder geval genoeg stairs om, denk ik, het dak mee af te maken. Ik weet het niet zeker, maar als ik het zo bekijk, dan moet het in principe wel gaan lukken. Het wordt momenteel wel nacht, dus het lijkt me wel een handig idee om eerst even te gaan slapen. Ik ben persoonlijk niet echt iemand die lekker aan het werk kan gaan in de nacht in Minecraft, omdat er dan allemaal van die vervelende skeletons, zombies en spinnen komen. En niet te vergeten, creepers, die misschien nog wat allervervelend zijn, omdat die namelijk het soms wel leuk vinden om heel dicht naast je te gaan ontploffen. Ik moet schijnbaar nog heel even wachten voordat ik echt kan gaan slapen, omdat het namelijk niet officieel nacht is en ik kan lekker gaan slapen. Nice. Oké. Okay. Nou, zodra we de paardenstal af hebben, dan wil ik de komende tijd natuurlijk ook nog even wat anders gaan doen in... Waarom zijn hier die flauwe pot weg? What the fuck? Wacht even, zitten er nog wel spullen in de chesten? Ja, dat wel. Gelukkig. Ik dacht heel even dat mijn map corrupt was geraakt. Maar gelukkig is dat niet zo. Waarschijnlijk heb ik die flauwe pot gewoon een hele lange tijd geleden al weggehaald. En was ik dat gewoon vergeten. En dacht ik even, oh nee, mijn map is weer corrupt. Maar dat is gelukkig niet zo. Maar ik ben dus van plan de komende tijd dan ook weer wat met wat anders bezig te gaan in Minecraft Survival Island. En aan jullie is wat dat is. Dus hebben jullie nog leuke ontwerpen voor kasteelkamers of wat dan ook? Dan kun je die ontwerpen sturen naar doemaargamen@yoom.com. Of je laat hier beneden in de comments even weten waar ik de komende afleveringen mee bezig moet gaan in Minecraft Survival Island. Het kasteel dat moet sowieso nog afgemaakt worden. Dus als jullie nog leuke ideeën hebben voor kasteelkamers, laat het me dan zeker weten. Even weten hier beneden in de reacties. Ik ben namelijk enorm benieuwd met wat voor leuke ideeën jullie komen. Even kijken, want als het goed is moeten hier namelijk van die logs op komen. Dus plaats ik die nu goed? Ik geloof het wel. Dat moet namelijk op deze manier. En als we dat hebben gedaan, dan komen hier dus eigenlijk de paarden uitstaan. Kijken. We moeten ze alleen nog wel even iets... Oh, wacht. Ik heb een idee hoe we dat het best kunnen doen. Als we nou hier fences plaatsen. Oh nee, de boekenveen. Kijk uit, Job. Daar staan alle namen in. En dan wil ik hier fences plaatsen. En hier komen dan eigenlijk gewoon de paarden te staan. Jammer genoeg kunnen ze dan met hun hoofd erover. Ik weet het eigenlijk niet. Maar hier komen dan uiteindelijk de paarden in te zitten. Ik ga hier allemaal van die speciale hokjes maken. En in elk hokje kan dan weer een paard komen te zitten. En dat is een beetje het hele idee, want het leek me namelijk wel een leuk idee om een beetje een mooie paardenstal te gaan maken. Ik vond het sowieso een beetje raar dat we na bijna 300 dagen nog niet eens echt mooie huizen hebben voor onze dieren. Kijk, ik snap natuurlijk wel dat we voor de koeien geen kennel kunnen gaan maken, want daar zijn we namelijk wel iets van 10 of 15 afleveringen mee bezig. Willen we daar een grote kennel voor maken. Maar paarden die zijn toch wel een soort van speciaal. Dat zijn speciale beesten, die vind je niet heel erg makkelijk. En daarom leek het mij een leuk idee om wel even een mooie paardenstal te gaan maken. En dat, daar hebben we de komende tijd dus ook een beetje tijd aan besteed. Wat ik dus als allereerst even gaan doen. Of niet als allereerst, maar wat ik eigenlijk als tweede ga doen is dus even die stairs hier plaatsen. Dat is namelijk niet echt het probleem. En ik moet even uitkijken dat ik het niet verkeerd plaats, want hier bovenop hoeven namelijk geen stairs te komen. Oh, gaat het nog goed? Ja, het gaat nog goed. Oké. Dat is wel het enige nadeel aan het plaatsen van stairs. 9 van de 10 keer als je die stairs wil plaatsen, moet je... En ik zit heel random door een ster heen. Oké, dat is helemaal raar. Maar wat ik eigenlijk wil zeggen is dat je 9 van de 10 keer wanneer je die ster zou plaatsen, de ster verkeerd plaatst. En dat is vervelend. Ik zal dus heel even kijken. Misschien moet ik gewoon even hier zo op gaan staan. En boom. Ja, oké. Nou, dus ik plaats ze nu in ieder geval. Dat is mooi. Oké, dus wat we gaan doen is we gaan deze aflevering echt puur bezig met het afmaken van de paardenstal. Uiteraard ga ik met jullie weer een beetje bijpraten wat ik vandaag al heb gedaan. En het meegemaakt. Want dat is natuurlijk wel een beetje een dagelijkse Survival Island traditie. Vandaag is het uiteraard lekker zaterdag. Dat betekent dat heel Nederland lekker vrij heeft. Tenminste, heel Nederland. Ik bedoel eigenlijk alle scholen in Nederland. En dat is natuurlijk super chill, want dat betekent dat we hier lekker allemaal weer kunnen doen wat we leuk vinden om te doen. En over 2 weken is het alweer zomervakantie en daar heb ik persoonlijk ook heel erg veel zin in. En dat is misschien wel een leuke vraag van mij naar jullie. Wat gaan jullie eigenlijk doen in de zomervakantie? Laat het hier beneden even weten in de comments. Want
Ja, ik ben eigenlijk wel benieuwd wat jullie allemaal gaan doen in de zomervakantie. Hopelijk staan jullie in ieder geval wel klaar om mijn video's te gaan bekijken. Want ik ben namelijk van plan heel erg veel gaming content te gaan maken voor Doe Maar Gamen voor jullie. Maar niet alleen gaming content, maar ook heel veel andere soorten content die jullie nog online gaan zien komen in de zomervakantie. Daar ga ik echt heel erg veel tijd aan besteden. En ik denk dat het echt super awesome gaat worden. Maar laat hier beneden weten in de comments. Gaan jullie nog op vakantie? Hebben jullie nog bepaalde plannen voor de zomervakantie? Laat het me even weten hier beneden. Want ik ben namelijk heel erg benieuwd. Waar jullie je eigenlijk mee bezighouden in de zomervakantie. Dat wil ik eigenlijk wel weten. Dus dat is een beetje de vraag van vandaag. Om het even op die manier te benadrukken. De vorige aflevering had ik niet echt een speciale vraag aan jullie. Maar ik vind het wel leuk om zo nu dan in een aflevering. Gewoon een soort van vraag aan jullie te stellen. Waar jullie dan antwoord op kunnen geven. Dus vandaar de vraag wat jullie gaan doen in de zomervakantie. Ik ga sowieso in de zomervakantie met mijn opa naar Schotland toe. Daar ga ik heel erg veel vette video's voor jullie opnemen die ook allemaal online gaan komen op Doe Maar Gamen en die jullie waarschijnlijk super awesome gaan vinden. Voor de rest ga ik ook lekker veel livestreamen. Ik ga nog heel erg veel vette content maken, maar wat ik ga livestreamen, wat ik ga opnemen in Schotland, dat blijft allemaal nog een beetje geheim. Maar als jij nou op de hoogte gehouden wil worden van wanneer die video's geüpload worden, vergeet dan zeker weten niet even te abonneren, want er gaan namelijk heel erg veel vette, maar ook heel veel interactieve dingen komen op Doe Maar Gamen. Dus dat is eigenlijk hoe mijn zomervakantie eruit gaat zien. En ik weet niet hoe lang jullie zomervakantie hebben, maar ik heb in totaal 7 weken zomervakantie, wat over het algemeen vrij lang is. Vorig jaar had ik geloof ik 8 weken zomervakantie. Nou ja, weet je, dat is natuurlijk helemaal lang, maar 7 weken ben ik eigenlijk ook al wat tevreden over. Want 7 weken zomervakantie, dat is eigenlijk ook al heel lang. Dat is eigenlijk gewoon bijna 2 maanden. Dat is ook best wel heel erg veel. Maar dan laat het dus even beneden weten in de comments. Voor de rest heb ik vandaag op zaterdag vrij weinig meegemaakt. Ik heb vandaag in ieder geval weer lekker veel opgenomen. En wat ik daarbij nodig had, was dit. Inderdaad, een gingersnor. Jullie zullen zo waarschijnlijk denken, wat de fuck heb jij op zitten nemen? Nou, het komt binnenkort online op Doe Maar Gamen. Ik ga er niet al te veel over spoileren, want ik weet namelijk hoe vervelend het is als mensen dingen gaan lopen spoileren. Dus ik ga dat momenteel ook niet doen. Maar hou Doe Maar Gamen in de gaten en dan zullen jullie er snel genoeg achter komen waarom ik een gingersnor op mijn bureau heb liggen. Voor de rest, ja, ik heb vandaag eigenlijk vrij weinig meegemaakt. Het was weer een beetje een leuke zaterdag waarbij ik weer lekker veel van jullie heb kunnen opnemen. En eigenlijk weer lekker veel van jullie heb kunnen editen. En dat was eigenlijk ook vrijwel alles waar ik me vandaag mee bezig heb gehouden. Voor de rest heb ik vandaag wel een klein beetje kunnen uitslapen. Ik werd namelijk 10 uur wakker. Door de week moet ik namelijk 8 uur mijn bed uit. Of nee, door de week moet ik 7:15 mijn bed uit. En ik geloof me, ik heb niets te klagen. Want ik weet dat er namelijk mensen zijn die na het werk moeten. En die soms wel iets van, pak hem eens beter. Ik geloof dat er mensen zijn die soms wel iets van 5 uur het bed uit moeten. Maar ik ga er ook niet over zeuren. Alleen het is dan wel fijn om dan gewoon eens een keer lekker weer te kunnen uitslapen. En dat is eigenlijk ook vrijwel alles wat ik vandaag heb gedaan. Maar het was heel erg leuk om vandaag weer even lekker voor jullie op te kunnen nemen. Voor de rest heb ik aankomende week toetsweek. En dat vind ik heel erg vervelend. Want ik wil me natuurlijk ook bezig kunnen houden met YouTube. En met mijn vrienden en met andere leuke dingen. Maar toetsweek dus. We hebben in totaal volgende week 11 toetsen. Geloof het of niet. Maar we hebben dus gewoon meer dan 2 toetsen per dag. En dat is kut. Dat is echt heel kut. Tenminste, we hebben niet elke dag meer als 2 toetsen. Maar er zit 1 dag in de week tussen waarbij we 2 toetsen hebben. Of er zit 1 dag in de week tussen waarbij we meer dan 2 toetsen hebben. En de andere dagen in de week hebben we gewoon 2 toetsen. En jullie denken misschien van, nou joh, je moet niet zeiken. Sommige mensen hebben examen. Dat weet ik wel. Alleen, of die hebben ze gehad. Alleen, dat is best veel. Ik moet dus elke dag 2 toetsen gaan leren. En dat is gewoon kut, weet je. En ik beloof jullie, jullie gaan er niet onder lijden. Ik ga er gewoon voor zorgen dat er elke dag gewoon 3 video's voor jullie online gekomen. Dan ga ik zeker weten heel erg mijn best voor doen. Want ik heb jullie namelijk beloofd dat ik daar echt mijn best voor ga doen. En natuurlijk zullen er momenten komen waarbij dat gewoon niet kan. Maar daar hebben jullie zeer waarschijnlijk wel gewoon respect voor. Daar kan ik er gewoon niets aan doen. Maar ik probeer echt elke dag gewoon... 3 video's te uploaden. En in het weekend wordt het er meestal nog meer. En ik snap wel even niet. Ik ben even benieuwd hoe dit er vanaf nu al uitziet. Ik ga gewoon even hier staan. Nee, daar. Moet ik natuurlijk wel even bij de sugarcane farm weggaan, anders kan ik het alsnog niet zien. Even kijken. Ik geloof namelijk dat het er al vrij episch uitziet. Ik kan het van de 4 kan ik het heel erg mooi zien. Ja, kijk jongens, het ziet er al mooi uit hoor. Ik ben er tevreden over. Het is al een hele mooie stal. Het is best wel schaamtelijk dat eigenlijk dat die stal gewoon bijna mooier is als mijn huis. Nee, dat is flauwekul. Mijn huis is namelijk gewoon echt in Doe Maar Gamen stijl gebouwd. Gewoon lekker vierkant. Lekker met verschillende kleuren glas. Lekker vrolijk. Alleen die paardenstal is gewoon echt heel erg mooi, vind ik zelf. Laat hier beneden even een cijfer weten in de comments. Of laat niet echt een cijfer, maar laat hier beneden weten in de comments wat jullie eigenlijk van de paardenstal vinden tot nu toe. Ik ben eigenlijk best wel heel erg benieuwd. Dan gaan wij weer even op het dak. Boom. En dan ga ik weer verder ermee. Want ik wil natuurlijk deze aflevering proberen het dak af te krijgen. Wat waarschijnlijk ook wel gaat lukken. Zo. Nice. Oké, dat is wel vervelend. Dat als je die ster verkeerd plaatst, dan kan ik echt heel erg slecht tegen. Maar dat komt waarschijnlijk wel goed. Even kijken. Zo. Heb ik toevallig nog een stekje bij me? Ja, kijk eens aan. Dat is mooi. Dat is mooi. Dat is mooi. Dan ga ik die hier ook even plaatsen. Want ik wil natuurlijk wel ervoor zorgen dat ik de komende tijd ook met andere dingen bezig ben gaan. Met alleen maar de paardenstal. Ik had dus bijvoorbeeld nog heel erg veel vette ideeën voor mijn kasteel. Tenminste, ik heb wel wat ideetjes voor mijn kasteel. Maar ik vind het eigenlijk leuk dat jullie ideetjes in de comments kunnen achterlaten. Dus als jullie nog ideeën hebben voor kamers in mijn kasteel, laat het hier beneden weten in de comments. Want dat ga ik gewoon doen. De volgende aflevering ga ik iemand in de Book of Fame zetten.
die het leukste idee heeft voor een kamer die ik moet bouwen in mijn kasteel. Of die het leukste ontwerp heeft gestuurd naar mijn e-mail doemergamen@joom.com voor een kamer in mijn kasteel. Zorg er gewoon voor dat je in Creative even een kamer nabouwt die in mijn kasteel moet komen. Dan kan ik die misschien gebruiken. En dan is er ook nog eens een hele grote kans dat jij in de Book of Fame gaat komen. Maar dit is een beetje nadelig, want ik kan hier namelijk als het goed is geen ster... Nee, ik kan hier geen stersteen aan gaan plaatsen, of wel? Oh, dat kan wel, huh? Maar hoe ziet het er vanaf hier uit? Niet mooi. Nee, dat is niet mooi. Dan kan ik denk ik beter dit doen. Wauw, misschien is dat episch. Dat is denk ik wel vet. Dan hebben ze gewoon echt iets waar ze met hun hoofd over kunnen gaan. Dan kunnen ze er niet uitlopen, maar dan kunnen ze wel naar buiten kijken. Dat is epic, denk ik, jongens. Dat is echt episch. Oké, dan doen we dat. Zo, dan hebben ze alleen wel... Dat is een beetje nadelig. Dan hebben ze wel dit voor hun neus. Is dat erg? Nou, het zal wel niet heel erg zijn. Laten we het maar gewoon zo houden. Ik vind het namelijk wat mooier uitzien. Of... Dit is klaar, toch? Wacht, hebben we deze nou minder hoog gedaan dan of zo? Oh, die zijn er niet af. Ja, misschien moeten we het dan... Nee, maar ik vind het juist mooi als we een beetje uitsteken. En dan moeten we het toch op die manier doen, jongens. Dan moeten we het toch gaan vervangen. Wat ik persoonlijk niet heel erg vind. Want ik vind dit met die slaps vind ik ook even... vind ik er ook wel mooi uitzien. Ook is het dan wel wat anders dan die ventjes. Maar het heeft wel wat, moet ik eerlijk toegeven. Want dan heb je toch iets meer, zeg maar... die gevarieerde bouwstijl, om het even op die manier te benadrukken. Ik vind het namelijk leuk om gewoon een soort van gevarieerde paardenstal te maken. Dus niet met twee soorten blokken, maar echt met vier of vijf soorten blokken. Wat ik nu dus ook echt heb. Ik bedoel, oakwood stairs, stone slabs, bricks, spruce wood, logs. Dat vind ik vet. Daar hou ik persoonlijk wel van. Dus daar ben ik tevreden over. Oké, even kijken. Zo, ja. Oké, dan. Dit gaat nog goed. Dit moet ik dan gewoon even zo volhouden. En ik moet natuurlijk ervoor zorgen dat ik ze niet verkeerd geplaatst. Dat is namelijk echt heel erg vervelend. En dan ging die bijna weer verkeerd. Zo. Ik hoop dus dat ik het voor elkaar kan krijgen. Voor de rest is er gisteren een video online gekomen van Out of Control. Oftewel, of niet van Out of Control. Maar er is een giveaway video online gekomen waarbij jullie kans kunnen maken om twee kaartjes te winnen voor Walibi Holland. Er is namelijk in Walibi Holland 5 juli een evenement met allemaal grote DJ's. Met allemaal vette achtbaan en shit. Ik dacht dat ik een mug zag vliegen, maar dat was het gelukkig niet. En jullie kunnen daar twee kaartjes voor winnen. Hebben jullie die video niet gezien? Check dan even de recente uploads op Doe Maar Game. Want ik ga namelijk binnenkort de uitslag al bekendmaken. En jullie kunnen dus winnen als jullie dat willen. Moeten jullie gewoon even die video bekijken en dan horen jullie wat je ervoor moet doen. En dan is er dus een mogelijkheid dat jij die kaartjes wint. Ik kan het denk ik nog beter zo doen. Het gaat waarschijnlijk nog sneller ook. Oké. Oké, nou, dit gaat niet zo lang duren. Dit is namelijk enkel kwestie van op deze manier. Oh, kut. Ah, dat is zo kloot als dat gebeurt. Dat vind ik altijd zo irritant. Dat als je dan bijvoorbeeld iets aan het bouwen bent en je valt er naar beneden. Dat is echt kloot. Wacht, ik moet even wat meer enderpearls pakken. Dan kan ik namelijk wat makkelijker boven komen. Maar nee, Out of Control is een heel erg groot evenement. 5 juli in Walibi Holland. En daar komen allemaal grote DJ's naartoe. Kun je allemaal van die on-white video's maken zo voor jezelf dan. Of nee, je kunt geen on-white video's maken. Maar je kunt gewoon... ik ga de on-white video's maken. En jullie kunnen daar ook zijn om lekker in de 8 maanden te gaan zitten. En allemaal andere leuke dingen te doen. Dus als je naar het evenement toe willen, moet je even die video checken. Of je gaat gewoon even naar de Walibi website. Dan kun je ze kopen. Maar ja, weet je, waarom zou je ze kopen als je ze kan winnen? Dus check even, Doe Maar Gamen bij recente uploads. En dan zullen jullie die video snel genoeg zien staan. Het is niet alleen een giveaway video. Het is ook nog een hele leuke compilatie video. Waarbij je eigenlijk gewoon een beetje mijn dag zag of ziet in Walibi Holland. Ik heb meegemaakt gewoon een dag. Waarbij ik in allemaal verschillende soorten attracties ben geweest. Etcetera, etcetera. En als jullie benieuwd zijn hoe dat eraan toe ging. Dan kunnen jullie die video's eens kijken. En ondertussen kunnen jullie ook nog wat winnen. Dus dat is wel een beetje een win-win situatie. En dat wou ik nu even mededelen. Gewoon even een kleine reclame voor mijn eigen video. Maar ik denk, ik zeg het even, want ik weet zeker dat er heel erg veel mensen zijn die die video niet gekeken hebben, maar die wel graag zouden willen winnen. Dus vandaar zeg ik het nog even in deze video. Ik hoop dat ik het vanaf hier ga halen. Ja, dat dacht ik al wel. Ik zat te kijken, gooide ik er nou eentje in het water? Maar schijnbaar deed ik dat dus wel. Ik haat mijn leven. Echt heel erg. Oké, snel. Boom. Ja, dit lukt me wel, dit lukt me wel. Ja, mooi zo, prachtig. Ik heb heel erg weinig hartje. Ik moet even blijven eten, want dan ga ik weer dood. Het zou een beetje jammer zijn als ik dood ging met 15 experience. Dat zou ik echt kut vinden. Ik kan beter heel even eerst naar beneden gaan. Want als ik namelijk nu naar beneden val, is het minder erg dan dat ik naar beneden val. En ik val echt midden in mijn stal. Of in mijn stal, in de paardenstal. Het is natuurlijk ook deels mijn stal, maar jullie begrijpen wat ik bedoel. Ik moet zeggen, ik vind dat een awesome huis. Het is natuurlijk geen huis waar je zeg maar in gaat wonen. Dus het is geen huis voor players. Maar het is wel echt een huis voor paarden. Gewoon een mooie stal is het geworden, vind ik zelf. Nou, is het geworden, is het niet echt klaar. Maar ik hoop dat het een mooie stal gaat worden. Ik ga nu gewoon met 3 tegelijk. Doen, vind ik wat mooier uitzien. Zo. Dus dat is super awesome. Dat jullie daar de mogelijkheid toe hebben. Voor de rest heb ik dus vandaag vrij weinig gedaan. Ik heb vandaag gewoon een beetje voor jullie opgenomen. Lekker veel geëdit. En dat is het eigenlijk wel. Ik ben alleen nog even aan het nadenken of ik nog iets speciaals wil doen aan deze paardenstal. Eventuele decoratie. Ik denk zelf eigenlijk van niet. Ik zou ervoor kunnen kiezen om een soort van raam erin te kunnen maken. Maar of dat nodig is, dat weet ik eigenlijk niet. Want ik vind het er nu namelijk al echt heel erg episch uitzien. En ik ben eigenlijk bang dat als ik er nu decoratie aan ga toevoegen, dat het dan misschien minder mooi op gaat worden. En dat wil ik natuurlijk niet. Ik heb ook gewoon echt meer als genoeg sters, jongens. Maar ik had echt gedacht dat ik te weinig sters zou hebben. Maar schijnbaar heb ik dus meer als genoeg waar ik blij voor ben. En dan hebben we gewoon in 1 aflevering het dak weten af te maken, jongens. Wauw, dat is awesome.
En dan moeten we natuurlijk nog het leukste werkje doen eigenlijk. Dat is het dat de paarden hierin gaan doen met saddles en zo. Want ik moet natuurlijk wel eens gewoon... Ik kan ze hier gewoon in gaan rijden. Dus dat is awesome. Even kijken. Het dak is natuurlijk niet dicht. Maar dat hoeft ook niet. Want hij is namelijk een beetje verder gegaan dan dat hij daadwerkelijk hoort te gaan. Dat is nice. Ziet altijd vet uit. Zo. Oké, okay, nice. Nou, ik vind hem episch, jongens. Hij is ook gewoon af, hè? Ja, hij is gewoon af. Kijk, hier kunnen de paarden... Oh, nee, wacht. Hier moeten we nog een stukje maken, zie ik. Kijk, hier kunnen we zo naar buiten lopen. Dat is meer voor ons. En die andere dingen zijn gewoon mooi. Even kijken, hoor. Kijk, die kan ik denk ik gewoon... Ja, ik kan het beter gewoon zo doen. Dat ziet er nog... Dat is nog makkelijker ook. Had ik net eigenlijk ook bij de andere kant kunnen doen. Maar dat heb ik niet gedaan. Dan weten we in ieder geval dat het wel kan. Hoppakee. Zo. Is hij zo hoog? Of moet hij nog verder? Nee, toch? Oh ja, hij moet nog verder. Wauw, hij moet wel heel ver. Zo. Even kijken of hij aan de andere kant... Oh, wacht. Zit hier een foutje? Is er een foutje? Er zitten meer foutjes, of niet? Nee, er zitten een paar foutjes. Twee foutjes waren er. Oké, okay, nice. Ik wil natuurlijk nog even een afstandje kunnen bekijken zometeen. Om even te kijken of het er goed uitziet. Ik denk namelijk van wel, maar... You never know. Ik zou eigenlijk gewoon even hier een soort van stijgertje willen gaan maken. Ik weet niet. Maar natuurlijk wil ik nog meer kennels maken. Misschien is het leuk om hier een soort van... We kunnen hier een eventueel looppad maken. Dat is misschien wel leuk. Als we hier nou een looppad maken, helemaal daar naartoe. Dat is epic, jongens. Ik heb opeens een super episch idee om dit zeg maar wat interactiever te maken. Zodat je zeg maar van de paardenkel in één keer over het water kan lopen via een brug naar het haventje of naar het strand eigenlijk. Wat eigenlijk nog helemaal niet af is. Ik heb namelijk een super vet idee. Jullie zullen het snel genoeg gaan ervaren. Ik moet wel even snel wat bricks hebben. Omdat ik in principe niet genoeg heb. Dus ik neem nog even wat bricks mee uit de steenkist. Want ik heb namelijk een super vet idee hoe we een prachtig mooie brug kunnen maken over het water. Die ons gaat leiden naar de haven. En ik moet zeggen, ik vind het echt leuk dat we al zo ver zijn met Survival Island. Dat we al zoveel verschillende soorten dingen hebben kunnen bouwen. Ik wou zeggen in zo'n korte tijd, maar dat is het niet. Het is niet echt in een korte tijd. Maar toch, ik vind het leuk dat deze Let's Play zo lang in stand is gehouden. En dat ik ook zoveel ideeën krijg. En ik ben nu weer vol met inspiratie. Ik heb namelijk een vet idee. En ik ga jullie laten zien wat mijn idee eigenlijk is. Ik heb jeuk aan mijn neus, jongen. Ik heb echt jeuk. Maar dat maakt niet uit. Kijk. Wat mij leuk leek is dit. Kijk, let op, jongens. Dan ga dit gaan we maken. Want jullie denken misschien nu van... Job, wat de fuck ben jij nou weer van plan? En jullie gaan het snel genoeg ervaren. Ik weet niet, misschien moet het nog iets groter worden. Ik denk dat hij nog even twee breed moet worden. Maar dat maakt niet uit. Kijk, dan kunnen we heel snel hier zo doen. Pof, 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 pof. Wat wil ik nou dat ik maak? Ik wil een brug maken. Zodat ik wil wat meer bruggen aangelegd. Want ik heb namelijk vrij weinig bruggen. En dat vind ik jammer. Want bruggen vind ik toch wel een beetje erbij, hoor. En dan moet ik wel even kijken hoe ik het nou precies wil doen. Ik heb namelijk een mooi idee. Hoe ik dit mooi, ja, eigenlijk naar buiten kan brengen. Zo. Ja, oké, okay, even kijken. Ik heb namelijk een vet idee. Let op, jongens. Wat ik namelijk ga doen, heb ik nog ventjes bij. Want die heb ik namelijk wel nodig. Jullie raden het waarschijnlijk al een beetje. Ik ga wel deze dingen gebruiken. Daar heb ik namelijk toch nog genoeg van. En die wil ik dan... Hier gaan plaatsen. Is dat episch? Ik denk het wel. En dan... Om de drie. Kijk. En dan wil ik daar wil ik ventjes tussen gaan doen. Nou, ik heb nog genoeg ventjes, jullie kunnen zien. Ja, die sluiten heel erg mooi aan. Dat is het voordeel. Want als ik namelijk slaps zou gebruiken, zal dat waarschijnlijk niet zo zijn. Tenzij ik natuurlijk twee slaps op elkaar zou doen. Maar dit is dus een beetje de bedoeling. Kijk, dan wil ik hier wil ik slaps op leggen. Dat ik een soort van bruggetje heb. Dat vind ik er episch uitzien. Hij kan misschien beter... Ik kan hem hier naar... Kijk, dit kan ook. Kut, hij is verkeerd, of niet? Had hij één groter gemoet? Ja, hij moet één groter. Gelukkig zijn we hier nog niet begonnen. Dat is mooi. Dan kunnen we namelijk precies even snel één groter maken. We hebben gewoon even een mooi bruggetje. Hij is een beetje groot, maar dat maakt niet uit. Dat hoort er dan maar een beetje bij. Kijk, dan kan ik namelijk dit doen. Zo. En dan kan ik die hier doen. En dan zet ik hier die slab bovenop. En dat doen we dan gewoon onder drie. Dus... Poem, poem, poem. Die, poem, poem, poem. Die. Oké, okay. En dan die hier weer heen. En dan poem, poem, poem. Mooi. Kijk, dit wordt dus een beetje mijn hele ontwerp voor een brug. En die bruggen wil ik ook vaker terug laten komen. Ik vind het er best vet uitzien. Ik vind het er heel vet uitzien zelfs. Soms onderschat ik mezelf wel een beetje met bouwen. In het begin was ik namelijk iemand die helemaal niet zo goed kon bouwen. Maar mijn bouwskills beginnen de afgelopen tijd wel wat beter te worden. Komt het natuurlijk ook omdat ik meer Minecraft speel. Of ja, meer Minecraft speel. Ik speel nu langer Minecraft dan eerst. Bijvoorbeeld toen ik nog maar een halfjaartje Minecraft speelde. Toen ik net was begonnen met Survival Island bijvoorbeeld. Toen moest ik nog heel erg wennen van hoe moet ik nou bouwen. En wat wordt nou een beetje mijn bouwstijl. En nu ik dat door begin te krijgen, weet je. Dat is awesome. En daar mist nog wat. Daar mist nog wat. Dat weet ik niet. Dat is lelijk. Ik kan dit doen. Nee, dat is lelijk. Ik kan wel dit doen. Nee, ik denk dat ik het al weet. Zo. What? Hier kunnen we nog wel wat doen. Dat is wel mooi misschien, of niet? Dat is awesome, denk ik. Dan moeten we dat echt alleen doen bij de zijkanten natuurlijk. Ja, we hebben nog meer als genoeg van die stairs, dus.
Even kijken hoe dat eruit ziet. Jongens, ik ben benieuwd. We gaan gewoon even een beetje experimenteren nog. Want we zijn er namelijk nu al mee klaar. Ik had echt serieus niet gedacht dat we dat in één aflevering zouden redden. En omdat we dat in één aflevering hebben gered, kunnen we dus gewoon een klein beetje experimenteren. Om even te kijken wat is nou mooi. Weet je, want dat willen we natuurlijk weten. Hè? We willen natuurlijk wat optimale eruit halen. Als wij het mooie kunnen maken, dan gaan we het mooie maken. Maar dat begrijpen jullie denk ik zelf ook wel. Oké, het ziet er tot nu toe, vind ik het eigenlijk al best wel mooi uitzien. Er kunnen natuurlijk nog wel een paar kleine details aan toegevoegd worden. Wat ik nu eigenlijk ook aan het doen ben. Dat is ook een gezegde. De duivel zit in de details. Dat is geloof ik een gezegde. Dat heb ik laatst geleerd in Nederland. En dat houdt eigenlijk in van... De details die doen het hem eigenlijk. Wanneer jij een heel erg groot gebouw maakt, dan is het... De reconstructie is natuurlijk het belangrijkste, oftewel het grote gedeelte waar de mensen het eerst naar kijken. Maar ga je wat dieper in op het bouwwerk en je ziet zeg maar de details en die zijn, oh, daar is ook echt op gelet. Dan zul je zien dat mensen er gelijk een veel positievere gedachte over hebben dan dat je alleen maar een groot gebouw hebt zonder enige details. En nu ben ik dus ook een beetje aan het werk met de details, dus dat is best wel awesome. Kijk, ik vind het er mooi uitzien. Ik vind het serieus mooier zo. Maar dat is puur mijn mening. Ik weet niet wat jullie ervan vinden. Laat het weten in de comments. Maar ik vind het awesome. Dan moet ik het hier natuurlijk ook nog even doen. Ook al is het hier veel minder belangrijk. Maar stel voor, we gaan hier nog een stukje van het eilandje erbij bouwen. Dan wordt het natuurlijk ook heel belangrijk als we het daar hebben. Dus dit wil ik wel even maken zo. Ja, oké. We komen een heel eind zonder een torentje te bouwen. Om op te staan. Hop. Oké, mooi. Nu moeten we ietsje omhoog en dan kunnen we hem afmaken. Hoppakeetje. En hier. Boom, boom. Oh, we hebben er nog twee nodig. Zul je net zien dat we iets te weinig hebben? Oh, we hebben hier nog een stekje op. Ik had serieus niet gedacht dat we nog een stek zouden hebben. Maar schijnbaar is dat dus wel zo. Oké. Ik ben tevreden. Ik ben serieus heel tevreden met hoe het er nu uitziet. Ik moet eerlijk zeggen. Ik ben heel tevreden. Ik ben echt heel tevreden. Ik vind die brug ook mooi. En ik denk dat dit gewoon mijn definitieve ontwerp wordt van mijn paardenstal eigenlijk. Natuurlijk zijn we nog niet helemaal klaar met de paardenstal. Want we moeten natuurlijk hier nog de coaches en zo gaan maken. Wat over het algemeen ook wel een klein beetje tijd in beslag gaat nemen. Maar die brug vind ik er ook mooi uitzien. En die brug die wil ik uiteindelijk door laten gaan tot en met daar. Dus deze brug die moet doorgaan precies tot en met die kennel daar. Die kennel wil ik namelijk gaan afbreken. En daar wil ik iets anders voor in de plaats gaan zetten. Dus laat hier beneden weten in de comments. Waar moet die kennel in veranderd worden? Daar zit namelijk een kennel die eerst bedoeld was voor de biggen. Maar die biggen zijn jammer genoeg om het leven gekomen in een harde strijd met mij en mijn zwaard. Dus als jij een leuk idee hebt voor wat daar moet komen, laat het me weten in de comments. Ik ben heel erg benieuwd. Laat gewoon iets leuks weten, want dat moet namelijk ook iets worden met een deur. Waar, kijk, zeg maar, hier heb je een deur en die deur die leidt naar een brug en deze brug naar daar naartoe. En daar moet dus ook een deur zitten, maar die zit aan de andere kant en dat ding moet weg. Dus let me know in de comment section down below what you think. En misschien vind ik het wel een leuk idee wat jij schrijft. En kom jij ook nog eens in de boek op Vena. Ik ben tevreden. Ik ben heel tevreden. Ik denk dat ik het eigenlijk wel tevreden... Ja, ik denk dat ik wel tevreden ben. Nee, ik ben heel tevreden. Ik zit alleen nog even te kijken, want ik heb denk ik wel een leuk idee hoe we dit nog iets kunnen optimaliseren. Want als we nou hier gewoon glowstone leggen... Ik heb namelijk wel een vet idee hoe dat glowstone echt heel erg mooi naar voren gebracht kan worden. Dus laten we het nog even wel doen. En dan ga ik het hier echt bij laten voor deze aflevering. En dan wil ik de volgende aflevering, wat dus morgen om 7 uur precies is, wil ik verder gaan waar we waren gebleven. Dat is dan gewoon lekker hier bij deze paardenstal die we bijna af hebben gemaakt. En aan jullie is, waar moet ik de komende tijd mee bezig gaan? Waar moet dat huisje door vervangen worden? Waar moet die lelijke... Ik zou even een blokje ervan weghakken, dan weet jullie waar ik het over heb. Waar moet deze lelijke Biggle Kennel in veranderd worden? Want die gaat namelijk afgebroken worden en dat moet veranderd worden in iets anders. We kunnen er ook een stal van maken. Dan gaat het eigenlijk van stal naar stal. Of we kunnen een hooiopslagplaats maken. Een opslagplaats voor al het hooi. Dat is wel logisch eigenlijk. Maar laat het weten in de comments. Het moet wel sowieso een huisje zijn waar twee openingen in zitten. Dus dat je zeg maar van de eerste opening naar de tweede opening kan. En via de brug naar de eerste opening. Dan weer naar de tweede opening. Dus dat je echt een beetje zo... Gewoon door twee huisjes heen loopt eigenlijk. Maar aan jullie is dus... Wat het precies gaat worden. Ik ga sowieso alle reacties lezen onder deze video. En nogmaals jongens, knal echt even een like op deze video. Dat is voor jullie namelijk een hele kleine moeite. Maar het betekent voor mij echt heel erg veel. En ik zou het ook echt heel erg op prijs stellen als jullie massaal even op dat like knopje drukken. Dat mooie blauwe duimpje. Nou, ik ben tevreden. Ik ben echt... Ik heb jeuk op mijn neus joh. Ik ben echt heel tevreden. Kijk, nu kunnen we alleen niet via deze kant naar binnen. Dat is wel echt nadelig. Of, jawel, dat kan wel. Dan moeten we hier een fence gate maken. Ah, oh, jeuk to the max. Dat gaan we gewoon even doen. Kijk, let op. Zo. Hoppakeetje. Want als ik dat nou doe, dan heb ik een goed idee. Zo. Wat doe ik allemaal? Wat doe ik? Poem, poem. Oké, fence gate. Mooi. Hoppakee. Oké, dan hak ik die namelijk weg. Heb ik hier een fence gate. Dan slim. Dat is dan wel wat minder slim, maar let op. What the fuck? Oké. Zo. Kijk, let op. Boom. Prachtig, white. Je kunt gewoon zo... Oh, kut. Dan moet je natuurlijk niet in het water vallen. Maar dan heb je dat. En het enige wat ik dus even wou doen is... Oké, okay, dan moet ik weer wel hier naartoe. Oh, kut. Dat is een beetje nadelig, maar dat is de enige manier om binnen te komen. Kijk, boom. Oké. En dan wou ik hier, zat ik te denken, omdat het namelijk ook nacht wordt natuurlijk. Zat ik te denken om de zoveel. Ik weet niet om de hoeveel, maar ik denk gewoon... Zoiets. Kut.
Hier zat ik aan te denken, maar het ziet er niet heel mooi uit, als ik eerlijk mag zijn. Ja, het is wel iets, weet je. Het is wel aan de ene kant. Ja, laat weten hoe ik dit moet opdekken. Moet ik hier carpets overheen leggen? Moet ik het zo laten? Want aan de ene kant ziet het er ook weer leuk uit. Laat het in de comments weten. Ik ga iemand in de Book of Fame zetten. Dan ga ik het hier belaten voor deze nieuwe aflevering van Minecraft Survive Island. Degene die er namelijk vandaag in gaat komen, dat is de one and only Gaming with Steph. Gaming with Steph. Dat is namelijk iemand die best wel vaak reageert onder mijn video's. En die ook alle video's liked. Daar wil ik hem heel erg voor bedanken. En ik wil jullie natuurlijk ook bedanken voor jullie blauwe duimpje. En hopelijk laat jullie ook even een leuke reactie achter. Met waar die Big Kennel. Waar moet die Big Kennel door vervangen worden? En natuurlijk, waar moet ik de komende tijd mee bezig gaan? En wie weet zie je hier nou jouw naam verschijnen in de Book of Fame. Leuke ontwerpen voor kasteelkamers en andere gebouwen. Kun je altijd sturen naar mijn e-mail. doemergamen@gmail.com. En er is hier een hele grote zombie-orgie plaats. Vindt hier een hele grote zombie-orgie plaats. De beste orgies, dat zijn zombie-orgies. Dus dat is wel weer het voordeel. In ieder geval, bedankt voor het kijken. En tot morgen om 7 uur bij een nieuwe aflevering van Minecraft Survive Island. Hier op Doe Maar Gamen. #DMG, jammer voor de motherfucking win. En dan zeg ik, ciao.